Kampioen, welkom vanuit Grauw. Welkom bij de eerste aflevering van het Scootjesjournaal van Omroep Friesland. Van de middag waart hier zielt op een Pikmar, de eerste wedstrijd van de SKS. En daar, hoe die wedstrijd, zullen wij vanzelf praten. Mijn nieuwsgierige gasten, 2 oud-kampioen binnen de SKS. Wat te denken van Eldert Meter, oud-skipper van Bolzet. En ik nog Teken van der Meulen, oud-skipper van Woordzijn. Vanzelfs, uw verste analist Klaas Jonsma, hij zit ook aan tafel. En verder, en dat is ik nieuwsgierig, chef-kok, maar vooral ook fervent supporter van de jouwer, Reitse Sponninga. Want het Scootjesjournaal 2011, we hebben er zin in. De eerste dag goed zien, dan moest we even links goed uitpakken. Nou, dat is makkelijk zat. Maar ook is net te trouwen. Ik ben net te trouwen, nee. Ik ben een skipper, ik nog. Maar de ene niks komt allemaal goed, meisje. Want je bent al even verklaaid. Maar de binnen weet dat is de pater. Dat is de pater en er is nog een kapiteinspakje is er nog. Nou, van alles en al wat je. Dat komt hartstikke best. Want eigenlijk, je vies gewoon van, als het Scootjesjournaal begint, dan moet je er even... Dan moet je de knop even omzetten, 180 graden de andere kant uit en dan gaan we. Daar gaan we ervoor. Vol gas. Hé hey, Peppi, kom er dan bij. Dekswabber. Dekswabber. We hebben dus een dekswabber, we hebben de pater, we hebben een ko. En we hebben een kapitein, alleen die is nog even in het dorp. Even proviant nou, want we moeten ook wat snacken onderweg. En je komt al even van de jouwer? Ja. Hoi jousters. En je denkt, ik wil dat de jouwer, dat kind die gewoon aan de potten brekken, Joert? Jouwer, die maakt het. Ja, die had hele grote kans. Hey, voor je, het wie dat we je punten kregen, anders waren we kampioen geweest. Makkelijk zat. Ja, tuurlijk. Vorig Sowieso. jaar, ja. Daar kregen we punten aan de reet van die verkeerde boeien was dat vorig jaar. Eigenlijk wie dat ook gewoon heel dom. Het wie dom, maar ja, dat wint de jousters, hè. Ja, het Scootjesjournaal 2011. We zijn weer los. En hoe zit het dan met de nervositeit? Elter, hoe wie dat van de morgen bij jou? De hele ploeg kriebelt in de maag. Ze gaan nooit rennen weer. Maar dat hij alles schip. Ja? Ja, de kop. De kerst met starten moet zijn. 2 keer starten, 3 keer starten. Ja, want iedereen heeft spanning. Dat jet erbij natuurlijk, want je zo'n heel hier ernaar uit. Ja, tuurlijk. Teken, hoe wie dat bij hem? Ja, bij u is net oors. Nee? Nee, en bij mijzelf ook nog, want ik zil nog mooi. Ja, tuurlijk. Dus voor de start dan... die valse start, dat hier voor mij net goed, omdat we nog mij direct was daar te kennen. Want ik vind er helemaal niks van. Maar van de morgen, ik bedoel, je komt uit bed en dan heb je gelijk al iets van... Wat de hele dag al. De hele dag. Ja, juist er al. En Jij die juist er ook al. Jij juist er ook al. Ja. En Klaas, hoe zit het bij Ik jou? heb een verkeerde piekmoment gehad. Bij zo'n lang seizoen. Met alle prologen en voorwijs en alleen maar een huis. En dat is heel ingewikkeld om dat te zeggen. En nu, dit is de tijd. Om eerlijk te wezen, ik ben juist er een beetje spannend voor de tijd dat je het kan. Maar van Dus dan- enige nervositeit, wie dat Ja, was vragen? verschrikkelijk. Jawel? Ja, je hafel je erin aan. Je bent helemaal raar in de beugel. Want je denkt, hoe komt het nou weer? Ja. Ja. En Eelke, ja, want die nervositeit, zeggen we dat ik weer waarom? We hinten kijk zelfs al over, de beide heren die memoreerden het al, die vals gestart. Zeggen we het nog verder weer waarom in de wedstrijd? Die spanning, die extra spanning? Ja, zoals het hulpbod weer waarom. Iedereen ziet het zien plak, wel weten hoe het skip is ten opzichte van oren. Maar ze zijn heel wat mee bezig. Maar vooral als je daarvoor die van de wedstrijd aan het houtstek lezen, dan zeg je, oh ja, dan show je die man on en dan praten ze net en ze zeggen niks en ze zijn helemaal opsluiten. Nou, en die periode dat ze hier omzielden van de start tot de start, dat echt weer, nou, koest ook wel oereerske bentjes in de kont zien. Dat is, Nou, ik zou zeggen van, ik ging gauw terug met het wedstrijdverslag, want ik ben benieuwd. Goed, nou, dan gaan we weer naar het houtstek weer waarom. Want dan zien we de naaie man die nou weer op Philips zit. Dag Berend, ja hoi. En dan gaan we verder naar wat de spraakmakende wie van een week. Dat wie de meest van dit grauwste scootje. Soer die meest het horen. Hij is van een week nou weer liemen. Nou ja, het zal wel kleer kan wezen. Nou, en dan lezen ze daarin al hun zenuwen bij dat houtstek. En dan moet ze
ik heel starig nog de pik maar opsleept worden. En dan kan het spul eindelijk beginnen. En dan kan het scootjesielen 2011 helemaal los. En iedereen is er eigenlijk wel heel bot klaar voor. Iedereen is er sterk voor. Maar ja, net al je lieke bord. Nou, verder van der Werf die zei van dan zit ik wel even. En dan kan het echt losgaan. En dan dat wij sjoggen naar een valse start. Die de eerste valse start weer. Want iedereen weer te betiet op de lijn. Dan kunnen we je vertellen hoe de route weer. Dat we je omheug boven het eilandje Della en Tonne. Dan weer om naar de IOP, Hindenwer, wat van de Wien. En dan kun je verder weer om de 10 Lavieri. Nou, hier is de echte start aan de gang. En dan zie je dat Heerenveen te betiet door de lijn ging. Maar dat Heerenveen zelf net terug. En je ziet aan de andere kant dat Walt zijn net goed uitkwam. Want de Drachten scoorde er heen. Ja, en dan mag je helemaal wachten tot het orenspul voort is. En ja, de situatie in Grauw is nog één keer zo. De boordjes liggen heel dichtbij. En dan kom je deun bij de kanten te lanen. Zat hier de beide meters door Eldert en Pieter. En die zorgen dan dat Drachten voortgaat. En hoe kom je daar dan tussen? En hoe kom je een beetje in de goede baan? Het wie is ziekje en er wie een allerhande drokkerskip. Nou ja, we winnen al heel eind voor de dag. Heerenveen nog maakt dan maar eens naar huis. Verder zijn in die hoeken. Daar gaan Lemmer achter de hele mannen los. En dat is het laatste wat we van Lemmer zorgen. Want die gaan een ervaring gaan en die zorgen net weer om. Maar voorop weer Grauw. Want die hier een uitstekende start. En daar achteraan komt denk je dat Snits komt. Dat komt ik zo. Maar dan komt Berend Mink er nou tussen terug. Het is gewaagd wat er doet. Hij draait op het allerlaatste moment. Want ja, hij mat boven die tonnen komen. Ja, er komt een liedstuutje met Snits. Maar Snits liet het massa. Hij liet Berend Mink ertussen en hij loekt de protestvlaggen in. Nou, dan kan Berend Mink om die tonnen. Daar komt Jenne Waard dan ik nog tussen. En dan razen ze alweer hulpbot naar elkaar. En dan zien ze om naar achteren werd Snits erachteraan komt. Maar Jenne Waard die komt er helemaal onder te lezen. En die had voorlopig voor het eerste neer te zitten. Nou, dit is de rest van het verhaal. Dan alweer deun bovenop elkaar. En dan ben er een peer die door het stuurboord er nog op die tonnen aankomen. Het wie alweer heel onduidelijk. Nou, en waarom? Dat is het mooiste. Dan maakt ze Varrewien voort. En dan zie je alweer griebers bij elkaar. Het zit alweer heel dicht deun bij elkaar. En net iemand wist eigenlijk precies de goede wij te vinden om daaruit wij te komen. Ja, Grauw lei voor. Maar de rest die er alweer achteraan kwam, het ziet verschrikkelijk deun achter elkaar. Hier is Grauw. En dan zie je de hele afstand tot de rest van de ploeg. En dan moet je denken van dat al die zeilen wel Berend Mink uitdekken zullen. En dat Berend Mink net 4 weken om Drachten deun bij de kant langs. Dus even zien of er nog wat ruimte is om er tussen terug. Ene kreeg een vlaagje door, kreeg net een vlaagje. Ziet met de teugen naar boven. En alles dreeuw in elkaar. En dan richting die tonnen. Daaronderin hier bij Erehoek. En dan de Sjen hoe je dan weer om komen zoen. Het weer van de meesten een formidabel gezicht voor zelfs. En we hier wonen in een werste puntje. Je lemmer weer eruit. Maar dus lei Huzem nog altijd op het laatste plak. Nou ja, je bent dan de man Snits. Die weer aan het opkomen. En die weer te bezieken achter Berend Mink aan te komen. En dat ze slagen in die 10 jaar aardig. Want Snits kon een eindje heuger als de hele mannenzielen. En dat scheelde al een soort. Ja, en de rest die kliemde maar mij elkaar om. Het weer echt verschrikkelijk. En die skippers mat elkaar wat gunnen in die 10 jaar. Want het is net breder. En je kent er eigenlijk helemaal net Lavieri. Net eerst al lenig. Want dan zie je ze juist er al in de wal. Nou, en dan mag je deun achter elkaar langs draaien. En dan direct wegdraaien. Dan ben je bij de wal. En die skippers, het zwit, dat gutste hun bij de onderbroekdel. Om te vinden wat is dat plakje. Ja, er komt Ljouw wat ertussen terug op bakboord. Er komt Drachten achterom. En dan komt lang waar weer in beeld. En die man, dat wie eigenlijk een hulle grieberszielerij. En dit wie het allerbelangrijkste slagje van de midden. Daar kon je het meidje, of daar kon je het verliezen. Nou ja, en achterin, daar kom je helemaal stil te lezen. En dan krijg je dit soort situaties vanzelfs. Huzem bovenop Drachten. Bij Drachten skellen, bij Huzem skellen. En het inkoelt er wat aan de waan. Want meer romte is er de gewoon net op de Grauwster Pikmar en wie die. Snits. Dus even zien wat Snits is. Ja, Snits weefde oude mij de hele mannen. Dat wie is aan kleer. En toen gingen ze op Grauw. Daar wonen ze eigenlijk wel wat mee. Want ja, Grauw lei een meter als 200 voor zich. En Snits kwam staren gewoon dichterbij. En dan komt het moment dat Douwe Snits echt wat te gretig is. Ja, het vakje slaat heel tijd. Het heel loopje lang slaat dat vakje. Hij woe echt te skraal. Maar het lieke ik nog te slagjen. Het lieke te slagjen dat er een slag minder dwaan koe als
Grauw. Zat dicht zit erbij. Ken het hoekje helje, dan komt Grauw deun op, of komt Snits deun op de kont van Grauw. Ken het hoekje net helje, ja, dan maakt het nog een slagmeidje. En dan is de wedstrijd van Grauw. Nou, dan even zien als het ken. En nog even volhouden. Nog weer omheug. Het vakje trillet maar aan iemand weer terug. En ja, dan neemt het de beslissing. Dan moet ik maar een keer door de wien. Ik kom er gewoon net boven langs. En daar, op dat moment, had Grauw eigenlijk de wedstrijd won. Even een plompje hier van deze man, de Zuidwesthoeken. Komen verder om de tonnen. Ze zullen misschien nog wel wat zakje, want daar achteraan wie het de Nij en de Griepers. Maar ze houden mooi stand daarvoor in. Maar Jouren en Jenne Wout op een kont hij het zelfs wel het in en oren te leiden. En ja, zo wie het meer, want achterin en in het midden, dat scoorde ik alle jaar weer in elkaar op in door een vreemde wijze. Ja, dat ga je dan altijd dat het van de wien is. Dan komt het al jaar dicht bij elkaar. En dan weten die skippen amper meer welke kant dat ze uitmatten. En de uitslag stier op dat moment ik absoluut net vast. Ja, deze uitslag wel. Ze gaan voor het laatste 10. Grauw gaat voorop en dan komt Snits erachteraan. En dan beziek het Grauw het nog één keer. Zoek heuger komen kennen. Nee, en dan is het simpel op een pik. Maar dan kan Douwe Grauw, kan Douwe Snits helemaal uitdekken. En op wij gingen naar de finish voor de oerwinning op de Grauwster pik. Maar van de weken de meer steken. Hij zucht het even huldiep. En dan de oerwinning daarna de sneurs op zijn eigen wetter. Fantastisch. De uitslag dan op kaart. Op het eerste plak dus Grauw met Douwe Visser. Op het tweede plak Snits dus, ik mijn neef Douwe Visser. Dan Berend Mink, de comeback kid steeds maar van de hele mannen. Fjouwer, Jennewoord, 5 de Jouwer. 6 de Zuidwesthoeken, Zoon het Jereveen. 8 Drachten Albert Visser. 9 Bolzert, maar er is nog een protest. 9 voorlopig dus, 9 punten. Dan Langwaar, op de plak Ljouwert, Wordzijn, Huzum en de Lemmer onderaan. Maar die hebben dus het protest van Bolzert. Heren, ja, Grauw wint uiteindelijk. En Ilke vertelde het zelfs problemen met de mest. Nog maar een paar dagen in. Maakt het daar toch deze prestatie nog knapper eigenlijk, Klaas? Nee, maar die mest is hartstikke... Eigenlijk die mest zei Douwe zelf... No better dan dat er weer. Een leuke tragiek is... dat de kampioen van het Heerenveen... de Boersmaas... Grauw helpen... om een zo'n fantastische, geweldige mest... dat die... makkelijk het Heerenveen verslaan kan. In dit kampioenschap kon het wijzen dat het Heerenveen het verliest, omdat Grauw zo'n goede meest van een Heerenveenster bemanningslid kregen heeft. En dat is het Schotse in zijn sportiviteit in een nutshell. Nee. Dat maakt het ik zo geweldig. Dat hem voordoen kan dat we dat ik gewoon vinden. Dat we er net eens raar van opzoeken dat dat gebeurt. Want als ik nog Klaas Boersma was hier, dan hik ik vanzelf in dat steekje planken wel een rare oorstzetel letten, dat het er nou al knapt weer. Maar dat doet die man dus net. Nee, sportiviteit alom bij het Schotse Shield. Dit wees gauw even hier naar de reactie van Douwe Visser van Grauw, de winnaar. Maar dan had de hele wedstrijd achterom jongen, hè? Ja, bliksem. Wij hier die staat die slagen supergoed. En dus dan hier een mooi gatje, maar dat op Grauw je dat zien, de rest mijn vlaag voet. En ze rennen mijn vlagen naar die ta. En toen op hemzelf was natuurlijk Snits en hele mannen die winnen. Zat maar vlakbij. En toen kregen wij het weer wat beter. En toen ronden we weer naar een fut. En toen winnen we redelijk fut rond. En het laatste eind daarheen Snits met een baar voor de kop op je zou. Nou ja, toen ziet er dus weer op een kant, wist wel. En Snits die ron uit de brandweer, die ron echt goed. Dus, je had een slagje minder dingen in het team. Ja. Dus wij hier in de recht van Scrabie nog. Daar die ron. Eigenlijk was ze huttenzus. Dus ja, des te zoetere smaakt de overwinning dan natuurlijk. Nou, dat het zou bevochten worden met. Ja, lekker. Hey, hartstikke mooi, want dan had het Wensje doen. Had het natuurlijk even net een tocht, doet die meest jong. Nee, toen daar hingen we heel wat oors onder kop. Want dat gebeurde daar ongeveer. En dan een keer een grote kanaal. En nou, mijn zin is, wat is dit nou? Het waait ik net eens. Ja, en een square van een centimeter of 5 de meest 10 en een meter op een del. Ja, dan ging er even wat over denk door de hallen, want het moet wel weer kleren natuurlijk. Ja. Die jongens van Klaas hadden maken, Hans had het maken? Ja, we hier bellen en iemand die hier wat les van de regen, dit en dat, die kon niet. En die jongens van Hans Boersma bellen. En die kon wel direct over man. En dus bij verder alles erouwhelm, Johan hoe begonnen. En die man die het super goed maken, super snel. Alles weer kleren? Volgens u is het gewoon, hij is nog iets stevig worden. Dus wat dat betreft ben ik nog beter van worden. Ja, de malheur dus mij de meest teken. Ja, hij heeft het wel eens hoor trouwens. Sabatier van een belangrijke wedstrijd en dan malheur? Nee, heel wel.
Dan zullen we naar elkaar en we hebben de meststekken gekregen op Veenhoop. Dus, de andere hele topperhouw. Nou, dat deed nog ik weer maken. Dat hebben we hier in Groningen. Nou, worden daar zullen we weer. Hij is in januari nog even op iets wachten. Maar we konden even zo goed. Dit daar redden we. Hele nacht trouw werken. We hebben nog andere mest op de helft van de Zuidwesthoek, het Wanswaai. Nou ja, dat moest allemaal verhoren worden. Dat hebben we hier in Groningen. En toen ben we in januari vaart. En nou ja, het spul erop en erheen. En dan ben we redden we. Dus dat we... Dus eigenlijk komt het soms zo nodig dat ik nog wel eens een keer goed uit. Nou, goed uit. Nee, het komt net goed uit, want het is helemaal, het is rotzooi, maar nou ja, de beste er weer. En, ja. Wat is, je ben je hem dus als mij wordt Sanne Stolp eindigen, wat is voor je met maximaal helberen? Denk je ook? Dat maximaal helbaar is het eerste, maar ja, dat zouden we van hier wel net oprijden. Maar ja, het is anders zeggen. Dat is maximaal? Ja, denk ik wel. En hoe hield dat voor Bolzert? Ik ga ook heger. Heger? Ja. Ze ben Joert wat verslagen, want er zit een protest in het wand. Ja. En dat zielt net, dat wil net zielen. Dus de beste... Hij is het wonen of de verliest het. De schuld, de bloed van tanken, dat ik gewoon zo. Ja, want ik ga een interview lezen met Pieter, jouw zoon, en die zei van eigenlijk moeten we ervoor zorgen dat we minder protesten krijgen. Ja, en we binnen maar kreekloos en het eerste protest alweer te pakken. Ja, dat is een mens-syndroom, maar ja, vaak komt het net uit, want als je in situaties komt, maar dan is er toch wel iets aan de hand. Ik weet niet precies wat er gebeurd is. Maar hij komt eigenlijk te vaak in die situatie. Nou, nee, dat weet ik niet. Zo, Joert weet wel natuurlijk een kwad slagje voor in de wien en dan ben je bij de tonnen. Dus, en er gebeurt meekijken, denk ik, dan rammen we elkaar gewoon, zijn het mij. Terwijl ze wel bak wordt zuur met leven, dat is mij net. Maar ja, dat wordt voor jou. Ja, een andere ding, zo nou weer een protest natuurlijk. Ik denk vooral alleen maar op een gok. Ik weet dat precies nog meer, maar die hele opstekken voor de kop uit. Dus die kan het met zielen, dat houdt op. Dus die man moet zijn protest doen, want die krijgt dan gemiddelde. Maar want die laat je serieus. Zij bij na het Heerenveen, nevens de deskundigen, op een na het allervlugste scootje. Ja. En dat begreep je haast net, maar dat jouwt een enorme druk op die erop vat. Want het budget tussen absolute overwinning en het valt uit, daar zit men heel iets op je tussen. Maar je bent het allervlugste. Het is onbegrijpelijk dat je net vaker kampioen wordt, best elder. Ja, dat kan ik zakken. Als ik eerlijk ben, zak ik mij de broek direct van af. Maar dan zie je het Joet en ik weer 4 werden, maar we moeten volgende keer 3 meter inleveren. Dus dat is dan even nu. Maar laten we ons nog even concentreren op de wedstrijd van de Media. Ja, en dan met... Ja, toch? Pas op. Want vooral het duel tussen de beide heren Douwe Visser. Vooral Douwe Visser dit. Hij heeft een geweldige opmars, hè? Ja, maar en dat is het boeiende. Dan zie je dat er geweldig heel prachtig. En op het allerlaatst doet er wat dat je denkt, ja, nou juist het door. Dat wie doet grauw door de wingang. Dan denk je, nou, dan zet je nou terug. Want dan ben je bopperst. Je kunt verliezen, je kunt winnen, maar je kon nooit volle verliezen, want de hele mannenlijn 9 achter hem. Dan denk ik, hier nou terug zetten, ziel erachter longens, dan lijst ook aan de binnenkant en dan heeft hem in de bos. Waarom doet hij dat dan net? Ja, dat nervositeit of misschien net te volle risico nemen willen? Misschien omdat hij skipper is en dat ik het net ben. Misschien, maar hij doet het ik net toch teken van. Nee, dat heb ik niet jongen, maar ik dacht, waarom gaat hij er nou net achter longens? Want hij nou verliest het zeker. Als er onder draait, dan best weg. Vlak voor de finish. Probeer je dan maar wat. Toch? Ja. Zeg nou eens wat, doe beskipper. Ja, ik misschien denk er wel, ik ben best tevreden met het tweede plak in Grauw. Want het is vaak zo, als je hier wat eindigt, 16 in de competitie, ik in die buurt. En hij roept inderdaad nou weer aan de winst. Hè? Want ik bedoel, als toen die tweede is net, voor een Grauw, dan ben nou geestelijk haast wel de kans hebben van wat hier werd. En Heerenveen, ik het snel van achter nou. Ja. Dan komen er nog wel een paar tussen natuurlijk, want hier, het wordt niet van verrassingen. We krijgen heel mooi wagenloop, hè? Komt er ja, verrassingen. Maar zo de Jouwer, want de Jouwer werd ik altijd wel neemt als een van de grote favorieten. Eruit zit ook, ik heb die onkundige als chef-kok, maar eigenlijk is nog volle meer een echte supporter van de Jouwer. Zal het dit hier dan echt gebeuren? Het mag nou toch maar wezen, hè? Nou mag het maar gebeuren. Maar Arie en mij we even toch stilstaan bij die vraag die we net op beantwoord hebben. Waarom het zo is dat een topskipper mij draait. De Jouwer. In verliesgevende positie. Dus dat is wat voor de komende weken om dat te verkennen, hoe dat zit. Nou, ik zal hem opschrijven, of in elk geval onthoren. Maar de Jouwer, zie dat dan dit hier eindelijk gebeuren, Ruijts?
kampioen. Nou, ik vind dat ze, als het dan Joertje is, ik ben dan echt maar echt, ik sta echt langs de kant. Maar als ik dan echt zeg, dan vind ik dat toch wel heel knap wat er nou heel erg gebeurt. Ze doen het hartstikke goed. En ik vind het gewoon absoluut een scoot waar we echt rekening mee houden moeten. En nou ja, mijn jouwsterheid begint natuurlijk te kloppen dat dat zo is. Hè, Ja. Want ja, oordeel thuis, hè? Maar nou toch een keer wezen, klaar, zo net. Ja, Maar maak nou toch een keer winnen. Het weer nevens de deskundigen dacht ik op 12 vluchterscootje, net of weet ik al wel. Ja, zo hij lept horen wat tussendoor met het Wat meeste vind je ervan? Dat die moet Wil je winnen. jou dan nog een keer kampioen, denk je? Nou, dat hoop ik al een keer. We hebben één keer de jaren van het kampioenschap houden. Ja, dat vind je net zo leuk. Nou, ik vond het hartstikke leuk, want dat weer mijn mooiste kampioenschap. Dat zal ik je nou wel vertellen. Maar ja. Maar dat moet er mij wel bebluwen, want jou, dat is gewoon een snel skip. Een van de snelste skippen, vind ik. En toegebemanning, Ja. geconcentreerd. Ja. Ik Nog denk even- dat ze het wel gedaan. Ja, nog even wat oors, want wij gaan vanzelfs als Omroep Friesland, maar dat die het mooi. We hebben helemaal het fenomeen van de social media. En dan weet je, El, dat gelijk het hoe haar. Dat is door de Twitterien. En je kunt echt vragen stellen onder de heren hier aan tafel. Dus als je vragen hebt, schroom dan niet en Twitter mooi. Dat kun je Ja, mooi net hashtag mijn nummer en dan gebruiken, want dan simmer komen we er net over. En we hebben ook een paar tweets gekregen. Frits Barend onder andere, die twittert. Die zei, start in Grauw was weer prachtig. Geweldig evenement in Friesland. Lekker herfstweer. En zelfs Klaas Jonsma is on het Twitterien slijn. Hij zei dan ik via internet. Alle orde komt weer waarom. Berend Skipper en ik op de radio. En er is ook nog iemand die komt waarschijnlijk van de Lemmer. En die zei het gloeiende. Dat gaat vanzelfs over het uitvallen van de Lemmer. Ja. Maar hij heeft een tweet gekregen. Dat is inderdaad een vraag van vrouw De Haan van Drachten. En die zei, wat vinden de heren van de comeback van Berend Mink? Klaas. Nou, zou je zien weer waarom. Dat vind ik revolutionair. Ik bedoel, als je iets aan start en dat je dan, dat is een dweilerij. En dat je kan een kant uit en dat Joost lacht om als enige een stuurboot slag te maken en vrij te varen. En naar een derde plak. En mijn bemanning dat je zit er net een machine met olie erin. Dat vind ik geweldig. Ja, dat vind ik geweldig. Ja, Berend is een goede ziel. Dat heeft voor. Daar kunnen we nog van Alleen ik verwachten. vind het wel een beetje jammer dat ze Jacob zelf vet wieberen hebben. Want ik bedoel, ze gooien wel wat met skippers aan. Daar ben we op tien. Ja, daar ben ik. Daar ben we op tien. Maar ik ben blij dat Berend inderdaad weer is. Ik vind het fijn dat daar heel veel druk bij moet. Want die missen weg. Ja. Het jet in het lied zie ik, dus die moet druk bij. Dan krijgen we dan meer spanning. Hè, maar ik vind wel dat inderdaad de club een beetje zonniger werden maar op een skippers. Ulbeswaga. Ja. Het ben al eerder weer een weerwaar van relaties altijd bij die hele scootjeszielerij. Nog wat door, want van de morgen winnen wij op het wet. En toen zeggen we onder oren bij het scootje van Jenne Woord. Die ziet nevens mij het werk in de reportage. Onder macaroni met jus. Liek het mij net zo geweldig Nee, daar. dat liek het Maar mij niet. ja, het is vaak het is toch echt een traditioneel gebeuren, die hele scootjes. En daar zit eigenlijk een traditioneel meal bij. Wat heb je van de morgen eten, Eldert? Mag ik even verprakkaseren? Ik ben mijn biertje opgehouden, waar ben ik mee begonnen? Maar weer. Ja, Tekenhaast, ja. Ja? Ja, we in de gang er wat in, jongen. Ja. We moeten wat in het ritme komen natuurlijk. Ja, wat stel je voor? Nou, ja, je mag vragen van binnen dan echt traditionele skippersgeruchten. Hè? Binnen echte skippersgeruchten van toen. Die we eigenlijk helemaal net meer weten. En toen dacht ik bij me, nou maak Klaas maar even bij je. Klaas, en wij even praten. We hadden nog met een brechtje, een stukje breed, maar hier erop. Dat flikkerde er dan af. Bergje. Een bergje, juist. Maar het mooie daarvan is dat zoer stip, dat wil eigenlijk iedereen wel een keer weten hoe dat er nou precies uitziet en hoe dat giet en hoe dat smaakt. En ja, daar heb ik mijn zin op zetten. Ja. Goed, dat Hè, zo is dit. heeft mijn heid altijd. Nou, dat is En juist het maar weer. mosterdstip en soer. Dan mag je het maar ook zo leren. is Dan mag je het het ook leren, Heidse. Ik maak je dat kleren en oké. ik leer het je proeven. Hartstikke mooi. Zorgen wij eventjes en jij we vooral naar muziek. Mijn timmer, maar het noemer de juiste snaar. Oh ja. Toen ik dat zeg, wist ik nog net dat ik voor eens aan volle vielen zoek. Na lange tijd ben ik nou wist dat ik de juiste keuze maken ga. Du bist de beste helft van mij. Nee, ik ken echt net zonder die. Du bist van mij en ik van die. Du bist mijn leven, list mij vrij.
dat ik dat in die zocht. En ik beloof dat als je altijd net met mij wist, dan had ik nog steeds van mij. Omdat ik dat in die zocht. En ik weet zo goed, de Marie van die is van Torekers altijd weg. De juiste snaar in mij. Wat maakt ik dwaan, als ik net met jou kind, dat ik het net meer wil. Maar onze band gaat net meer voort. Wat tussen ons is, dat gaat nooit kapot. Du bist de beste helft van mij. Nee, ik ken echt net zonder die. Du bist van mij en ik van die. Du bist mijn leven, list mij vrij. Omdat ik dat in die show. En ik beloof dat als je altijd net meer mij wist, dan had ik nog steeds van mij. Dat ik dat in die show. Oh, en ik weet zo goed dat de Marie van die is van de lekker stolt die weg. Oh, en ik weet zo goed dat de Marie van die is van de lekker stolt die weg. De juiste snaar in mij. Bist van mij en ik van die. Du bist mijn leven, list mij vrij. Omdat ik dat in die zocht. En ik beloof dat als je altijd net met mij wist, dan had ik nog steeds van die. Omdat ik dat in die zocht. En ik weet zo goed dat de Marie van die is van de lekker stolt die weg. Oh, en ik weet zo goed dat de Marie van die is van de lekkers altijd weg. De juiste snaar in mij. Zo goed dat de Marie van die is van de lekkers altijd weg. De juiste snaar in mij. Mooie muziek, Twarres, maar de juiste snaar. Reitse is al machtig wat ik zien. Wat is het al hier, Reitse? Nou, ik moet eerst maar even beginnen te zeggen dat zo'n stip, dat eigenlijk lijkt het wel een geheim recept. Want ik bedoel, waar ik vreeg het Klaas. Klaas zei van ja, ik geloof dat iets maar soep is. Dat is het natuurlijk, maar het is soep malmbrei. En daar doet mosterd in, en daar doet een beetje boter in, en daar doet wat maïfisk natuurlijk. En toen kreeg ik, dat wie alleraardigst, ik kreeg van mevrouw Stegenga, kreeg ik uit de Jouwer, kreeg ik een boekje en daar stond in alles behalve zo'n stip. En dat is de Petier, dat is een prachtig boekje. En dat komt uit 1938. Nou, ik denk, daar mag het dan wel in staan. Maar nee, hè. Maar elk plak heeft zijn eigen. Ja, je dat zag? Dat is lallemerstip. Ja, en dat is wat zie je daar dan in dan? Nou, dat is de ene dat er wat meer mosterd in. En de andere wat meer soepen. En de tweede wat meer jettek. En dan krijg je hoe riek het je binnen. Wat de rijkdom is van de ingrediënten rijdt. Want? Maar hij heeft nog net verteld van de tragiek van Semke Kloosterman. Want die verelen op douwe Kalma. En douwe Kalma ik op haar. Maar douwe Kalma wie eigenlijk homofiel. Dus die leefde rond het nek zo dat we platonisch van. Maar wat heeft dat maar zo'n stip te krijgen? Nou, helemaal niet. Als je dat net snapt, best je net geschikt dat kan. Dit is zo'n recept dat in ultima forma. Ja, maar hoe ik draai of geen vrouw Stegenga, vrouw Stegenga heeft mij echt, vrouw Stegenga heeft mij echt geholpen, maar hele leuke recepten, tieren dank daarvoor. Maar en ik ben er uiteindelijk al achter gekomen, ja. Want wat blijkt nou, als het scootjesiel er is, dat de familie te Wiske, die maakt het zo'n stip. En dat doet altijd dat er langwaardig scootje is, maar langwaardig scootje is. Maar ze zei zo'n stip. En toen zei ik ze, ik zei, wat doen we
er al niet. Nou, mosterd, nou ja, dat zal dan wel het recept van de jouwe wezen. Nou, mag ik hem al even een beetje hegen zetten. Want, even zien, ja, gaat dat goed, ja. Maar dit is dus een traditioneel scootjemiel. Ja, dit is soep malmbrei. En daar doet dus mosterd doorheen. Dan komt er jettik doorheen. En ja, dat moest naar smaak van. Net al te vol, want dan wordt het krek weer even wat te zoer. Jettik doorheen. En mij... ja, wat hebben we toen gewoon Klaas? Ik zei Sint-Klaas van... Ja, natuurlijk, maar ik zei Sint-Klaas... Die skippers, dat wie een eer met meesten, dacht ik. Toen zei Klaas... Hel nee, die skippers, die ben smoorriek. Want die hebben een eigen boord. Die man... Ja, skip, sorry. Ja, daar ben ik nog weer. Eigen skip, sorry skipper. Maar Klaas, wie is die zuinig? Ze zijn wel zinnig, maar ze zijn net... een jongetje 20 waren ze eerm. Daar waren ze ook niet van ambtenarij. Maar daarvoor winnen ze net eerm. Dan winnen ze te vergelijken met een boer. Dus als een boer eerm, wie een schipperek eerm. En als een boer ik, wie een schipperek reep. Daar kon je ze mij vergelijken. Zo, de jaren 30, dan hebben we het in de crisis, dan is het algemeen in de war. Ja. Maar daarvoor moeten we net denken dat skippers eerm, dat winnen gewoon... Dat we een middenstanders, die hebben een goede, normale, goed bedrijf in die. Ja, maar teken, koest dit recept? Ja, zeker. Ja? Vroeger vaak Nou, wel? is mij maakt het altijd. Ik ga het zelf nooit maken, maar is mij maar ja. Vond je dat lekker? Ja, heerlijk. Nou, dat komt Even voor de Die meeste... bijt weer gek op, ja. Ja? Maar wij moesten het altijd eten met stil waar, zijn ze. Ja? Ja, dan komt zo niet, maar dan komt achteruit zitten en even ermee gang. Dus op, dan krijgen we de zwoele tip. En vraagt het goed zitten. Nou, even van de meeste... Straal aan de rij. Even van de meeste van hoe maak je nou een zoete stip? Dat is de soep malmbrei. En ik dacht zo van, ja, de skippers die wienen helemaal net eerder. Want ja, maar ze wienen wel zuinig. Dus halen ze de vis, halen ze uit de... die halen ze gewoon uit het waterwaai. En dat wie natuurlijk snoekbeers. En dan moest er een beetje peterselie doen. Nou, maar stel eens even zien. De gasten eerst, hè? Vanzelf. Sure. Eerst voor de elf. Ja, lekker. Een lekker stukje snoekbeers. En even op het vel omzetten. Beetje in boerenboeter. En dan maar soepmalmbrei. En als het nog zelfs soepmalmbrei was, dat maken ze dus van soepen. Dat wil je het daar niet meer. Want de soep is net meer van wat het wees is, hè? De soep is net meer zo... Je hebt biologische soepenrijtsen. Ja. Die hebben we ook gehoord. Ja, nou, de meeste soepen... Alsjeblieft, klaar. Oh, sorry, Nee, eerst gasten. Ja, denk ik. Dus... Maar hij heeft ongetwijfeld zelf wegpreunen, Roy. ja, en ik moest er eerst aan wennen, Arjen. Ja. Ik moest er eerst aan wennen. Ik denk, Dat wat is het ongeveer hetzelfde als van, ik voel net zo geweldig. Nou, ik denk, er maakt er wat van rijtsen nog bij. Ja. En dat heb ik er dus niet in. Dat heb ze gauw net zien. Dat heb ze gauw net zien. Maar ik heb trouw die jettik, die ga ik eventjes een beetje zien. Mij een siepeltje. En mijn laurierbladje, daar heb ik een beetje in zien. En die haak ik er in. En dat je ook nog krijg even de finesse. Een beetje rum. Rum erin? Wel, nee, Klaas. Dat is de verstaan van schooltjes, ik doe jongen. mee de trip Maar dan in, mag je net denken dat ze er daar verstaan van is. Want zij is net. Want dan Maar Roy, natuurlijk kan doen. dit nou, je hebt iets vaak op tafel? Dit? Nou, Altijd. het is een snijzie. Het is snijzie. En dan kerst het bij iel nemen. Kerst het bij iel. Of dan doet het bij een... Begin maar, meester. Ja, jongens. Ja, Even, ik heb mee van- te midden dingen, maar je hebt mij een vriendin, dus ik word een beetje dik. Oh, Oh, ik heb voor die vriendin ik nog wel wat. Oh, dat is goed. Hij is mijn vriendin. Lekker in dit raad. Dus nee, lekker eten, hè? Want zit ik hier hebben we regels. Ja, lekker eten. in Friesland. Dat is zo'n stip, dat is soepmalmbrei, maar wat een beetje eten en een beetje mosterd. En wat zout en wat peper. Beetje zout en pieper. Maar- En je kan oh, je dit- zelf variëren en dan is het lalem er een steep af. Ik vind het heerlijk eigenlijk. Ja. Teken, wat vind je zo ervan? Heerlijk. Het lijkt op zo'n stip van ons mem. En wij kregen het minimaal 1 keer per week. Minimaal 1 keer per week. Minimaal 1 keer per week. Ja. Ben er nog meer van die specifieke gerechten die ze dan vroeger altijd hier? Pastro, hè. Potstro. Stoof die iel. Mosterdstip. Stoof die iel. Bergje, hem dat wel. Nee. Steek rokenbreed, maar je zo het bak die rapen erop. Het Saai. supergrote bereik wordt helemaal misselijk van worden. Nee, maar die kan ook. Vaker bereiken, heel correct. Bakken Maar dit is beter. Dit is En, beter. Ja, ik wil gauw een appelmoes. Ik denk, Hoe heet dat? Die bal promballen. Ja. Nou, heer, Promballen, hem dat wel aan. Dat weet ik, dat lijkt prom. Dat hoor ik aan promballen. Maar Nou, dan dat met dat ik nog eens een keer. kan Maar de de heer prom nou ben- even de herinneringen prom op ben nou Helling? in. Het maakt Klaas, nou ik, prom weer. Ja. zal ik even via de meid Waas Fruitsjoch voor ja, morgen interesseert u net zo vol. Het gaat dus een mandje vanzelfs. 1 augustus dan op de Veenhoop. Bewolkt mijn zinnen, 22 graden. Dat is al heel leuk en aardig. Maar nou komt het. De wien komt vanuit Zuideerst. Wien krijgt 2. Dat hoort dus net door teken. Nee.
Nee, nee toch? Je hebt ook verlet van Huddewien? Wij hebben echt verlet van Huddewien. Ja, een windkracht 4 minimaal en lauwer daarboven. Ja, erboven. Ja. Nou, dat wordt dus de komende dagen voor eerst niks. Nee. Want het is echt heel mooi zinneskien waar. Maar dan moet ik jongen maar even met je aanpraten. Dan moeten we een heel soort whisky hebben. En Eldert? Ja, Bolzert, die heeft echt verlet van een soort wien of valt het mooi? Ja, sorry, het is heel apart. Soms denk ik aan een hekel aan de wien, maar als het dan winst, dan is het ideaal met die wien. En ik gok wat op stil waar natuurlijk, maar dan moet het wel rennen worden. Ja. Het is vaak zo, of hagelt het ik. En dan wist je eerst, dan ben je lieke tevreden zwart, dan ben je lieke gelukkig aan de pest. Dus maar binnen we bouwen... een beetje, ja. Nou, ik dacht dat ik ook wat stil waren. Oké. Klaas, ben er meer skip die deze van die het echt verlet hebben dat het stil waar is? Nou, ik bekend zitten waar met de wien hebben. Bij het Heerenveen is het beste bij tussen 3 en 4. Grauw is om 3 in het beste. Snits met nog een beetje meer wien en dan kan je het gewoon zo'n beetje opbouwen. De jouwer doet het wel mooi bij licht waar. De jouwer bij minder waar. Dus de jouwer kan we wel een beetje op gokken dat hij wat naar voren komt. Hele mannen doet het ik vaak goed bij licht waar. Hoe het mij de naaie Zuidwesthoek is. Wij praten nog even terug en wij genieten van die heerlijke, hoe je dat ook weer? Houd het nou weer op. Soerstip. Alsjeblieft, we zullen het nooit meer vergeten. Wij showen jou weer Taco Manje dan vanuit de Veenhoop. En ik ken ons vast vermelden, Klaas is er vanzelfs. Maar ik Ulbe Brandsma, skipper van Langwaard. Ik zou zeggen, ont Manje. Heren, lekker eten nog even. Ja, lekker. Heel lekker.